Ja, Doe hier ook. Ja. Wow, dat is al Daarom ben ik hier. waar is het ding? Ah, daar. Mijn ring is slecht hierop. Aan de andere kant nu. Ja, en de batterij ja? Ja. Leuk. Wacht hier. Nou, heel je regelaar is heel naar voren gevlogen. Ik ga hem deze keer opnieuw opnemen. Ik weet niet Ik ga opnieuw. filmen. Ik ga nu een bovenvleugel maken.